zorgverzekeraars AZR, Achmea en VGZ gaan in samenwerking met vermogensbeheerder Cardano proberen fastfoodketens gezonder te maken. Daarover schrijft het FD. Het plan van deze zogenoemde Health Engagement Alliance is om aandelen van fastfoodketens in te kopen om als aandeelhouder de fastfoodketens een gezondere richting in te duwen. Om hoeveel aandelen het precies gaat is niet bekend. Contact nu met Hester Holtland, portfolio manager van VGZ. Goedemiddag. Een hele goede middag. Wat kun jij nog meer vertellen over die plannen? Hoe zien ze er precies uit? Ja, het is iets breder dan de fastfoodsector. Het is eigenlijk de out-of-home sector. Dus alles wat je er buiten de deur kan eten. En daarin de grootste bedrijven. En daarmee willen we een engagement gaan voeren om ze een gezonder aanbod te laten aanbieden. We gaan niet extra aandelen inkopen daarvoor. We zijn al beleggers bij deze bedrijven. En we gaan die invloed als beleggers aanwenden om deze bedrijven richting gezonder aanbod te sturen. Maar dat deden jullie, neem ik aan, toch al? Ja, we deden het op bepaalde sectoren en op bepaalde thema's, maar nog niet met deze sector op dit thema. Dit bericht komt, laat ik zeggen, 2 jaar, denk ik, nadat door een journalist was uitgezocht dat er überhaupt werd belegd door zorgverzekeraars in ook fastfoodketens. Ik snap dat deze samenwerking breder is. En toen was de algemene teneur. Nou, dat is toch heel vreemd. Dat zorgverzekeraars beleggen in fastfoodketens. En toen was een van de verweren. Ja, maar dat doen we ook om het engagement. Maar ik begrijp dat nu een volgende fase ingaat. Inderdaad. Ja, zo kun je dat zien. En bepaalde sectoren sluiten wij per definitie uit. Zoals tabak. Daar zien wij ook niet dat wij invloed kunnen uitoefenen. Maar bij deze sector denken wij dat wij als investeerders druk kunnen uitoefenen op een gezonder aanbod. Ja, en hoe groot is dat belang dan? Want je gaat toch pas luisteren als je te maken hebt met een serieuze aandeelhouder. Ja, dat wisselt heel erg per bedrijf. We zijn met elkaar substantieel belegd in deze bedrijven. En onze ervaring met engagement is dat het zo mogelijk nog meer over expertise gaat in dit soort gesprekken dan alleen het aandeel van aandelen, zo gezegd. Pas als je bijvoorbeeld naar een aandeelhoudersresolutie toe gaat, dan wordt het in één keer wordt het van groot belang om zoveel mogelijk aandelen bij elkaar te verzamelen. Maar in alleen het gesprek doet alleen het aandelen er niet zo heel veel toe. Nee, maar wil je het niet zeggen of kun je het niet zeggen? Want het FD heeft jou ook gevraagd om hoeveel aandelen het gaat. En toen was je daar ook terughoudend in. Is dat dus omdat je dat werkelijk niet relevant vindt? Of omdat je dat niet... Dat laatste. Omdat wij zijn erin belegd. En in theorie kun je met 1 aandeel in een bedrijf al het gesprek aangaan. En als je bereid bent om mee te denken bij een bedrijf en met materiële onderwerpen komt, dan kun je al een goede dialoog starten. Dus wij zeggen dat de grootte van de hoeveelheid aandelen niet van groot belang is. Waaruit bestaat jullie samenwerking? Want jullie zijn wel individueel of als bedrijf afzonderlijk belegd in de bedrijven waar het over gaat? Of coördineren jullie dat ook? Nee, dat coördineren wij niet. Maar wij zijn een collectief engagement traject gestart. Zoals je dat ook veel ziet op de thema's als klimaatverandering en biodiversiteit, willen we dat nu ook op gezondheid samen gaan doen. Dus dan trek je samen op in de dialoog met bedrijven. En de kennis die wij hebben, zetten wij samen in die gesprekken. Maar VGZ zou bijvoorbeeld, ik spreek jou nu, kunnen zeggen na verloop van tijd, nou, het schiet ons onvoldoende op, we zien geen verbetering. Wij veranderen onze portefeuille of sterker nog, we stappen eruit. En dan zou ASR, een van de andere partners, kunnen zeggen, nou, wat ons betreft gaat het wel hard genoeg, wij blijven nog even. Absoluut. Ja, en dan zijn er natuurlijk nog andere bedrijven over. Nu zouden wij niet zomaar overgaan tot uitsluiten, want zodra je uitsluit ben je ook je invloed kwijt. Dus wij zouden eerder escaleren naar bijvoorbeeld het stellen van vragen op een aandeelhoudersvergadering of het indienen van een aandeelhoudersresolutie voordat we zouden overgaan tot uitsluiten. Maar die keuze is inderdaad per investeerder om te maken. In het investor statement staat overigens wel dat de fastfoodsector, en ik snap het is nog breder dan dat, out of home, blijft groeien. En dat in 2035 meer dan de helft van de bevolking overgewicht zal hebben. Dat ook. Maar het is een groeiende sector. Dus met andere woorden ook rendabel om daar maar lekker in te blijven beleggen? Ja, maar wij zien ook een maatschappelijke behoefte aan een gezonder aanbod in deze sector breed. Dus wij zien ook een financieel risico als die bedrijven daarin niet meegaan. Dus deze sector groeit en wij denken dat het ook een financieel belang heeft voor deze sector om een gezonder aanbod aan te gaan bieden. Ja, maar jullie zijn al langer aandeelhouder binnen deze sector, binnen deze bedrijven. Wat heb je dan
Laten we eerlijk zijn met elkaar. Wat heb je dan de afgelopen jaren gezien aan dat gezonder wordende aanbod? Je ziet bijvoorbeeld dat op het thema vegetarisch aanbod, in die eiwittransitie zie je dat bedrijven nu echt aan het bewegen zijn. En dat komt ook vanuit de maatschappij, vanuit investeerders, is die behoefte duidelijk geworden. En je ziet dat bedrijven nu behoorlijk rap ook hun aanbod vegetarische opties aan het vergroten zijn. En een dergelijke beweging willen wij ook in gang zetten op het aanbod gezondere voeding. Ja. Wanneer ben je tevreden en op welk moment in de tijd? Dus met andere woorden, wanneer kunnen wij eens een keertje met elkaar bellen over wat het nu tot stand gebracht heeft? Ja, dat is een complexe vraag. Maar wij zijn tevreden als mensen een vrije keuze hebben om ook een gezonder product bij deze bedrijven af te nemen. Dat ze niet constant verleid worden tot de ongezonde optie. Dat zij kennis hebben over wat er in de producten zit die zij kopen, dat die bedrijven niet marketen tegen kinderen over hun ongezonde producten en dat zij niet lobbyen tegen hun eigen gezondheidscommitments, zoals je nu nog regelmatig ziet. Dan zijn wij zeer tevreden als die ontwikkelingen zich voordoen. En dan is de kwestie van de aandeelhouder wint in dit geval. Ja, ik zou willen zeggen dat de Nederlandse maatschappij dan wint. Hester Holtland, portfolio manager bij VGZ. Dank je wel.